Er is veel meer geld nodig voor alles wat geregeld moet worden als straks een van de buizen van de Westerschelde-tunnel 4 maanden dicht is. Extra bussen, extra parkeerterreinen, extra boten. De hele operatie blijkt groter dan gedacht. Onze verslaggever praat je zo meteen bij. En verder in deze uitzending. Stroom opwekken met vliegers. En waarom bomen denken dat het herfst is. Goedenavond. Er is niet 11 miljoen euro, maar het dubbele nodig om Zeeland bereikbaar te houden tijdens de reparatie van de scheur in de Westerschelde-tunnel. 22 miljoen dus. Het geld is nodig voor extra pendelbussen, grote parkeerterreinen en meer afvaarten van het fietsvoetveer. Door het voeren van gesprekken met bijvoorbeeld de bedrijven, zorg, onderwijs, ook nadere berekeningen kunt maken van oké, wat is dan echt nodig? We wilden ook een goed kwaliteitsniveau in het bereikbaarheidsplan aanleggen. Dus uiteindelijk heb ik toch gemeend om met een hoger bedrag naar provinciale staten te gaan dan aanvankelijk. Ja, verslaggever Carlijn de Splenter, een hoger bedrag. Het is zelfs het dubbele. Waarom zoveel? Dat geld is onder meer nodig voor de aanleg van 2 grote parkeerterreinen. Eentje bij de skihal in Terneuzen, maar ook één hier waarschijnlijk in het sloeggebied in Vlissingen-Oost. Maar zoals je kan zien, is hier alleen nog maar gras. Dus er moet hier echt nog wel het een en ander gebeuren. Kunnen hier straks zo'n 3000 auto's staan. Ook omdat die tunnelscheur wordt in de winter gerepareerd. Ja, dan moeten er voorzieningen zijn tegen de kou, maar bijvoorbeeld ook toiletten. Ja, en vanaf daar gaan dus pendelbussen rijden. Is al duidelijk hoeveel en waarheen? Ja, het eerste idee was eigenlijk dat er alleen pendelbussen zouden rijden tussen dan deze parkeerplaats en die aan de overkant in Terneuzen. Maar er zijn extra pendelbussen aan toegevoegd. Zo gaan er straks ook pendelbussen rijden vanaf Terneuzen naar de stations in Goes en in Middelburg. Zo'n ritje enkel kost dan €3. Maar er is ook een extra lijn toegevoegd vanaf Terneuzen naar de Kenniswerf in Vlissingen. En daar zit natuurlijk de Hogeschool Zeeland. En die wens was er ook echt vanuit het onderwijs daar om zo'n extra lijn. Ja, en dan het reserveringssysteem. Is daar ook meer duidelijk over geworden? Ja, het was natuurlijk al bekend dat je straks moet reserveren om door die Westbuis te kunnen in een bloktijd. Daar is dus nu bekend geworden dat eind augustus vrachtwagens en noodzakelijk werkverkeer een aanvraag mogen doen. Dan heb ik het echt over een aanvraag, want het is dan echt nog niet zeker of je er dan tijdens dat bloktijd door mag. Dat moet dus nog eerst worden goedgekeurd om alle bedrijven een eerlijke kans te geven. Want als er te veel aanvragen zijn, dan wordt er geloot. Nou, in ieder geval met al deze nieuwe informatie hoopt de provincie in ieder geval dat het bedrijfsleven aan de bak kan om concrete plannen te gaan maken om die 4 maanden door te komen. Want vorige week kwam er echt nog een oproep van kom nou eens met meer duidelijkheid, want wij willen gaan plannen. Nou, dat hoop ik wel. Ik spreek het bedrijfsleven ook regelmatig. De vertegenwoordigers van het bedrijfsleven proberen met elkaar mee te denken. We hebben ook gezegd samen de schouders eronder. Want het vraagt iets van ons allemaal. We kunnen als overheid ook niet alles oplossen. Het vraagt ook zelfoplossend vermogen van zorg, onderwijs en bedrijfsleven. Maar als wij er samen de schouders onder zetten en korte lijntjes houden, ik denk dat dat heel belangrijk is, dan moet het lukken. U heeft er dus nog vertrouwen in dat het straks die 4 maanden goed komt? 2 dingen. Het zal een moeilijke tijd zijn voor ons allemaal. Want 1 tunnelbuis eruit doet pijn. Maar ik heb er vertrouwen in. Als we met dit pakket van maatregelen aan de slag gaan, dan biedt dat perspectief. Nog even over dat reserveren, Carlijn. Kunnen jij en ik dat ook gewoon doen, de gewone Zeeuw? Reken er maar niet op. Eind december weten we of er misschien nog een plekje voor ons over is. Maar die kans is echt heel klein. Dus voor ons geldt nog altijd, als het kan, werk thuis in die maanden. Of pak, als je echt aan de overkant moet zijn, zo'n pendelbus. Nou, daar gaat de provincie nog op inzetten om daar iedereen bewust van te maken met een nieuwe campagne. Ook daar wordt dan extra geld in gestoken. En die campagne heet Dat moet even anders. Die tunnelscheur, dat moet gerepareerd worden. En het moet even
4 maanden anders. We moeten het even anders gaan doen. Dankjewel, Carlijn. De jachthavens van Ierseke zijn vanaf nu beveiligd met extra camera's. Ze moeten criminele activiteiten zoals drugsmokkel en mensenhandel tegengaan. De toegangswegen van de jachthaven over land, zoals dit hek hier achter mij, waren al langer beveiligd met camera's. Maar nu zijn daar ook camera's bijgekomen die de ingang van de haven aan de waterkant in de gaten houden. Prima, vind ik een uitstekend idee. Ja. Een veilige gedachte? Ja, hartstikke veilig. Ja, heel veilig. Dat kan alleen maar de veiligheid te goede komen voor iedereen. Zowel voor de bezoekers hier als voor de vaste lichtplaats. Is dit dan misschien wel de meest beveiligde jachthaven van Zeeland op dit moment? Nou, dat zou zomaar kunnen. Het gaat er denk ik meer om dat er nu eindelijk toezicht is. En dat de jachthaven weet wie er in en uit gaat en daar toezicht op kan houden. En dat is denk ik de belangrijkste ontwikkeling geweest. Drugshandel, mensenhandel. Ja, als ik dan zo naar dit vredige jachthaventje kijk, dan zou je toch haast niet denken dat dat hier gebeurt. Maar dat is dus wel zo. Dat kan. Daar hebben we op dit moment geen hele ernstige aanleidingen voor, maar die willen we ook eigenlijk voorkomen. Vandaar dat we voor onze gasten een veilige jachthaven willen bieden. Zodat ook de buitenboordmotor bij wijze van spreken niet gestolen kan worden. Ja, het kan altijd, hè, maar dan zien we wellicht wie daarmee is weggevaren. Kortom, het gaat om meer dan één aspect. Maar inderdaad, mensen zijn heel inventief om te zorgen om bepaalde producten die wij niet willen aan land te brengen. En dat kan dus ook via een jachthaven in Ierseke. De man die 2 weken geleden 27,5 jaar cel kreeg voor een liquidatie en een poging tot liquidatie gaat in hoger beroep. Hij schoot, zo oordeelde de rechtbank, 2 mannen neer op de Viesodeweg, een landweggetje vlakbij Rittem. De 28-jarige Ricardo uit Goes overleed ter plekke. Het andere slachtoffer raakte zwaar gewond. Maar de man uit Vlaardingen zegt dat hij niet de dader was. De zaak zal nu opnieuw behandeld worden bij het gerechtshof. Wanneer, dat is nog niet bekend. 27,5 jaar is de hoogste straf die ooit is opgelegd in een Zeeuwse zaak. 2 Zeeuwse brandweermannen zijn in Spanje. Daar helpen ze mee natuurbranden te bestrijden. En daarmee leren ze gelijk hoe dat werkt. De Spanjaarden gebruiken daarvoor veel handgereedschap. Ze werken op basis van data en ze gebruiken opvallend genoeg vuur om vuur te bestrijden. In totaal zijn er 20 brandweerlieden uit Nederland in Catalonië. En we spraken een van beide Zeeuwen, Ruben van de brandweerpost Oostkapelle, in onze radio-uitzending. Zijn verhaal vind je op de site en in de app. Windenergie kennen we vooral van grote windmolens op land en op zee. Maar in Zeeland wordt nu ook gekeken naar een heel andere manier om stroom uit wind te halen met vliegers. Onderzocht wordt of enorm grote vliegers op honderden meters hoogte elektriciteit op kunnen wekken. De techniek die het bedrijf Kitepower heeft ontwikkeld is heel simpel. Het hele systeem bestaat uit 1 grote bestuurbare vlieger, een robot, een lange kabel en een grondstation waar de stroom wordt opgewekt. Je vliegt weg van het grondstation, daarmee vlieg je achtjes en met die achtjes trek je eigenlijk aan die lange kabel en daarmee aan de generator. En met de stroom die je opwekt vlieg je langzaam maar zeker weg tot 350 meter lengte. En als je op maximale lengte bent, verandert die besturingsrobot de aerodynamica van die vlieger. Dus daardoor ga je van heel veel wind vangen naar heel weinig wind vangen. En dan haal je hem weer binnen. En zo'n cyclus duurt 2 minuten. En daardoor wek je steeds een beetje stroom op. De vliegers lijken op de vliegers zoals die bij kitesurfen worden gebruikt. Maar hier zijn ze een stuk groter. Een kitesurfkite is, nou zeg even 10 vierkante meter. Onze vliegers beginnen vanaf 60 vierkante meter. Dus dat zijn echt serieuze apparaten. Vergelijkbaar met een klein appartement in Den Haag, bijvoorbeeld waar ik woon. En hoe groter de vlieger, hoe meer energie je opwekt. Maar je kan ook natuurlijk daarmee spelen. Dus dat je zegt, ik doe een kleinere vlieger als het te hard waait. Dat je niet te veel gaat produceren bijvoorbeeld. Volgens de ontwerper hoeven mensen zich geen zorgen te maken over het feit dat een vlieger uit de lucht valt en iemand verwondt. Als je op 250 meter hoogte zit, daar is de wind eigenlijk vrij consistent. En altijd sterker dan op de grond. Dus je kan hem dan heel makkelijk tussen de 200 en de 350 meter houden. Hoeveel stroom zo'n vlieger uiteindelijk in Zeeland kan leveren, moet het onderzoek duidelijk maken. Maar in Ierland staat een testlocatie bij een dorp en daar zijn de resultaten positief. Met 2 van die vliegersystemen zouden we dat hele dorp het jaar rond van stroom kunnen voorzien. Het doel van het onderzoek is dus duidelijk. Kan het door de provincie gebouwd worden? En het tweede component is voor Zeeland. Dus waar in Zeeland kunnen we dit systeem neerzetten om ondernemers te helpen dat vervelende probleem van de netcongestie op te lossen door uiteindelijk decentraal je stroom op te wekken.
Voor Carlo Kloosterman uit Schravenpolder is het project meer dan een technisch experiment. Zijn bedrijf werkt met grote machines en vrachtwagens. Die draaien nu nog vaak op diesel en dat verbruik is fors. Dat zijn echt honderdduizenden liters diesel per jaar. En om de CO2-uitstoot echt naar beneden te krijgen, dan moet je daarin gaan snijden. Dus je moet zorgen dat je minder diesel gaat verbruiken. En dan is een zero-emissie aan de hand van elektriciteit is daar echt een mooi voorbeeld van. Kloosterman investeert daarom al jaren in elektrische machines en vrachtwagens. Op zijn erf staan grote batterijen die worden opgeladen met stroom van zonnepanelen. Op het moment dat de zon schijnt, wordt nu de stroom opgewekt via de zonnepanelen. Die komt in die batterij terecht. Omdat de machines vaak 's avonds pas thuiskomen, kunnen we de machines dan 's avonds volladen. Dus we hebben echt een buffer nodig via die batterijen. Maar als de zon niet schijnt, dan moeten we het niet van het net afhalen, maar dan moeten we een alternatief hebben. En daar is die container een mooie oplossing voor. Daarnaast is er nog een argument waarom Kloosterman meedoet aan dit onderzoek. De andere reden dat is dat het grondstation gewoon onafhankelijk van een stroomaansluiting neergezet kan worden. Onze machines die werken vaak op locaties waar echt geen stroomaansluiting te vinden is. De provincie heeft €50.000 subsidie in het project gestoken. Met het warme weer zoeken we graag de schaduw op. Lekker koel, onder een boom bijvoorbeeld. Maar dan moeten er wel bladeren aan die boom zitten. Nou, het knispert hier al lekker. Het lijkt net herfst. Het is toch echt hartje zomer. Door de aanhoudende hitte en droogte verliezen de bomen sneller hun bladeren. Maar dat heeft een reden. Omdat de boom te weinig energie heeft om de blaadjes en de wortels in stand te houden. Ja, dan moeten de blaadjes helaas als eerst vallen. Zodat ze een beetje energie wat ze nog hebben in de wortels kunnen steken. Om te zorgen dat ze volgend jaar ook nog bestaan. Vooral de fijnspar en de beuken- en berkenbomen hebben het zwaar tijdens deze droge periode. De bomen verzwakken en worden daardoor vatbaarder voor insecten en ziektes. Met zo'n beuk, ja, als je ziet dat hij eigenlijk al zo vroeg in het jaar zijn bladeren verliest, waarvan je weet dat de stam gewoon heel zongevoelig is en dat de zomer nog lang niet op zijn eind is, ja, dan kan het ook zomaar zijn dat sommige beuken gewoon letterlijk verbranden. Want die blaadjes is eigenlijk de zonnebrandcrème van de boom. De boswachter maakt zich zorgen over die steeds langere periodes zonder regen. Elk klein kampvuurtje kan nu eigenlijk al funest zijn om het hele bos af te laten branden. Als jij hier over het pad een peuk zomaar weggooit, ja, je ziet het, alle bladeren zijn al dood op de grond. Ja, dat kan eigenlijk al direct een fikse bosbrand veroorzaken. Dus ja, het is niet alleen de droogte ondergronds, maar ook ja, wat je hier ziet liggen, ja, dat is eigenlijk nog veel gevaarlijker. Vandaag was er veel bewolking en er viel ook wat lichte regen. 'S Middags kwam de zon wat vaker tevoorschijn. Het werd 21 à 22 graden. Morgen begint opnieuw bewolkt. Het blijft wel droog en in de loop van de dag komt de zon erbij. Het wordt wat warmer dan vandaag. En meer over het weer en hoe zonnig het weekend wordt hoor je zo meteen van onze weerman Stefan. Tot zover Zeeland Nu. Fijne avond.